Wir hebben echt leuk. Dat is niet en nu leuk, ja. Wacht, we hebben echt leuk. Echt leuk. Nee, echt heel leuk. Helemaal los. Dat is oma. Van twee. Dat is geweldig, ja. Dat weet ze. Ik wil het anders vertellen, hè. En het verlengde van, hè. Zijn mijn dochter zo, man, is hier al als twee. En de vroeg van iets gezegd, ik wil een hele bevallen. Heel? Dan zie je van loskamers het beste. Ik zeg, meisje, ik heb de heel zelfstandig opgevoed. Hè? Maar dit gaat niet gebeuren. Denk er maar een school bij vandaag. Informeer je maar eens. Maar de kleinkinderen van mij weer in mijn streek. In mijn streek. Ja, en toen heeft ze gezegd, mam, in Heerlijk. Heeft ze erover nagedacht. Ik heb haar alle informatie toegeschikt. En hoe zijn ze geboren? Maastricht. In Maastricht. Echt. En mijn kleinkinderen heten Saar en Nola. Echt serieus, gast. Helemaal trots. Echt goed. En in Maastricht geboren. Zo leuk. En ben je nu ook al oma? Nee, dat Jalla. Ja, beetje oma. Beetje oma. Lienoma. Ja. Lienoma. Ja. Maar is dat niet leuk neus? Ja. Nee, is het leuk neus? Ja, vind ik echt. Ja. En mijn dochter is een toes. Ja, die twee kleine gezien. Maar toes. Dus dan kun jij carnaval vieren. Dus en met haar voor krijg je foto's. Zeg, volgend jaar zomer hebben we de coach. Haha. Het twee. Volgend jaar. Volgend jaar. Ja, even. En dan nog hoe staat. Volgend jaar. Dus ik denk dat van mijn dochter even een foto moeten schikken van de Chile Rapporter. Ja, ja. Dan wordt mijn dochter even van die en de Chile. Moeten we even mijn dochter. En dan schikken we dan naar haar dochter.